We eindigen het binnenlands nieuws met de weersverwachting van de Meteorologische Dienst Suriname, die geldig is voor 24 uur vanaf vanavond 7:30. Worst case scenario. In de avond worden er in het westen en zuiden van het land lichte tot matige buien verwacht, mogelijk gepaard met onweer en plaatselijke windstoten. Tegen het einde van de nacht kan er plaatselijk nevel of mist ontstaan, voornamelijk in bosrijke gebieden. Morgenochtend kunnen er langs de kust lichte buien voorkomen, mogelijk vergezeld door onweer. In de middag worden in het kustgebied matige tot lokaal zware buien verwacht, eveneens met onweer en plaatselijke windstoten. De MDS waarschuwt dat er morgen zware onweersbuien met plaatselijke windstoten kunnen voorkomen.